vinden die ouders ervan? Dat ik dit doe? Die vindt het heel leuk. Ja? Ja. Mijn vader gaat soms ook wel wat mee. Ja, soms vinkspul wat ik dan weer aan mijn vader kan geven. Zoals hier had ik allemaal had gereedschap in gevonden. Heb ik aan mijn vader gegeven. Toen kwam ik filmpjes tegen van magneetvissen. Dat wil ik doen. Dus we wachten tot ik geld heb voor een magneet. Op een gegeven moment kreeg ik een magneet van mijn ouders. En dat resulteert dat ik nu al 4 jaar bezig ben. En al meer dan 10 magneten heb gehad. Maar dit ben die grote schatten. Ja. Als je hier jongens lijst te sliepen, dan denk je nog even hoe naar wat zal je voelen haast? Ja. Dan heb ik ook altijd een lichtje. Doe dan meestal dit. Of wat langzamer. En heel veel doe ik even wit en dan kijk ik er goed naar. Dan bedenk ik me pas van hoeveel ik heb gevonden en wat voor spul allemaal. Een zwaard. En dit is wel tot nu toe mijn topvondst. Deze. Ja. Ik spaar het op en dan breng ik het op een gegeven moment na zoveel maanden breng ik het naar oud ijzerhandel. En dan krijg ik er geld voor. Maar hoe vaak ben je op pad? Elk weekend. 2 of 3 keer. En wat doet de rest? Van de weken? Werken bij een boerderij. Ja? Ja. Wat voor boerderij is dat dan? Een zorgboerderij voor met dieren en wat dan ook. En ja, dan weekends even dit doen voor toch een beetje mijn hoofd leegmaken. Ja, hè? Ja. Want is dat nedig? Soms, ja, ik heb een heel erge jeugd gehad, dus dat is een van de redenen waarom ik dit ook doe. En dat resulteert dat ik dit al 4 jaar doe, bijna. Ja. Kun je er wat over vertellen, hoe die jeugd? Jawel, ik ben, wat ik al zeg, ik ben heel veel gepest, mishandeld. Door ook jongeren in dienst, dus ik kwam op een gegeven moment niet meer buiten. Ik sloot me heel erg af, ging geen leuke dingen meer doen. En dat resulteerde ook weer meerdere samenpogingen. En dat zijn allemaal mislukt. Anders zou ik hier niet staan. Nee. En dat is wel jammer dat het zo is gegaan, maar één keer wel beter, want dan doe ik dit. Maar zie je nog weer een beetje positief in het leven? Ja, en dat gaat nu wel goed. Het enige wat is alleen dat ik me alleen heel eenzaam voel, want ik heb bijna geen vrienden, alleen vriendin. Dus dat is het enige, maar voor de rest is alles goed. Ik merk wel echt dat ik het nu moeilijk krijg. Dus, ja. Nou, wist wat, dan je woont de magneetvisken. Leeuwarden. Net op een nieuw plekje voor mij. En hoop dat daar leuk spul ligt. En dan zie ik het wel. Ik voel niks. Een bootje. Daar heb ik niet heel veel aan. Is het altijd alleenig? Ja. Maar en die vriendinnen dan? Ja, die gaat alleen zomers als het warm is mee. Ja? Ja. Beet? Er is wel wat. Het is wel massief. Wat? Dat is de vraag. Kluis. Ja, die ben juwelendwarsjes, zo net. Ja. Wat giet er nou terug die hinnen? Niet heel veel eigenlijk. Oh, nee? Nee. Is net spannend. Ja, behalve als je vol is, dan is het wel spannend, maar ik heb al genoeg kluizen gevonden. Waarvan eentje ook wel dicht zat. En
zit nog wel wat in. Daar komt hij. Boom. Nou, Pasjes. Sieraden. Die had niet alles meegenomen, die criminelen. maar dit bent toch wel leuke vondsten, of niet? Ja, Het is net elke weekend. niet echt. Nee. En als het douane best, hey, dan is het even geen zwaarder, dan voelt hij even fijn. Ja, klopt. Ja, een horloge. Mooi. Maar ben je nou klaar voor deze dag of zit daar nog terug? Ik ga nog even door. Is nou de smaak te pakken? Ja. Wat was nog even doen? Ik wil wel graag laten weten dat ik een Facebookgroep heb. En daar post ik elke week meerdere malen wat op. Maar dan vind je het leuk dat mensen even reageren? Ja, en even misschien lid worden ervan. Oh ja. Zodat ik iets beroemder word. Best al heel beroemd natuurlijk. Nou, Ja. hè? Maar en dat er gewoon leuke vrienden op jou komen die wat leuks, eventueel maar die willen magneetvissen. Ja, klopt. Dat is leuk. Magneetvissers ziet ze Leeuwarden. Nou, ik hoop dat er mensen reageren en dat ze het naar je vrienden krijgt. En Hoop dat ze ook. het leven weer positief inzusten, ziet ze? Hoop ik ook. Dank u.